Wat is er voor een herrie hier? Ik doe geen oog dicht hiernaast, joh. Ik wil die kinderen een verhaaltje vertellen, maar ze luisteren helemaal niet. Nee, dat moet je ook heel anders doen, man. Je gaat eens weg, laat mij maar even gaan. Wat opzij hier, zo, laat mij er maar eens even bij. Kom eens even bij ome Joop, schatjes. Zo, hè. Gaan jullie zo hier maar zitten, zo. En dan gaat ome Joop op zijn gemak een verhaaltje voorlezen, hè. Daar gaat hij. Er was eens een groot kasteel, waarin een prinsesje samen... telefoon. Waarin een prinsesje... Pak die telefoon nou op, man. Waarin een prinsesje samen met haar prins woonde. Het kasteel stond in een groot donker bos. Ergens... Ome Joop. Wat is er, joh? Dat was de kinderbescherming, ome Joop. Die zitten te kijken of u zich morgen direct om 9 uur weer melden. Met schoon ondergoed, een tandenborstel en een set schone sokken. Nee, nou wordt die mooi! Nee, nou wordt die helemaal vrij! Nou, nee man, dat komt toch helemaal nog niet. Dat is helemaal nog niet aan de beurt. Meteen alweer met je tetterada. Dat is toch helemaal, we gaan hier een heleboel andere dingen doen. Wat komt er dan? Wel, nee man, dat komt heel wat anders. Luisteraars, leek me ook wel even interessant. Het is namelijk... Wat is er nou de groot? Waar sta ik? Ik sta niet midden op straat. Oh ja, dat moest toch?